Dag lieve vriendjes allemaal. Wat mis ik jullie een beetje. Daarom ga ik vandaag voor jullie een verhaaltje vertellen. En dan kan je dat thuis luisteren. Goed? Het verhaaltje heet Bloemen van Jules. Op een dag zegt buurman tegen Jules: hier heb je 10 zaadjes. Als je ze op een zonnige plek in de tuin zaait en goed verzorgt, krijg je prachtige bloemen. Wow, zegt Jules. Hij stopt de zaden in zijn broekzak en neemt zijn schop en gieter. Hond kijkt toe terwijl Jules 10 kuilen graaft. In elk kuiltje stopt hij een zaadje. Daarna schept hij ze weer dicht en stampt de aarde goed aan met zijn laarzen. Hij vult de gieter en geeft de zaadjes water. Kom hond, zegt Jules. We gaan het huis aan iedereen vertellen. Mama, ik heb bloemen gezaaid in de tuin, zegt Jules, voor op jouw mooie zonnehoed. Oh, dat is lief van jou, zegt mama en ze geeft hem een hele dikke zoen. Zus, ik heb bloemen gezaaid in de tuin, zegt Jules, voor jouw mooie haren. Oh, wat leuk, zegt zus. En ze geeft hem een lieve knuffel. Papa, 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 ik heb bloemen gezaaid in de tuin, zegt Jules, om op jouw nieuwe kostuum te steken. Oh, fantastisch, zegt papa. En hij huppelt met Jules door de kamer. Vis, ik heb bloemen gezaaid in de tuin, zegt Jules, voor in de vaas, naast jouw bokaal. Dan kun je er de hele dag naar kijken. Oh, tof, zegt vis en hij maakt een salto. Opa, ik heb bloemen gezaaid in de tuin, zegt Jules, om bij het graf van oma te leggen. Oh, mooi, zegt de opa en hij aait Jules over zijn bolken. De volgende ochtend is Jules vroeg wakker. Zou er al een klein plantje gegroeid zijn? Hij rent naar de tuin. Maar er is nog helemaal niets te zien. Ah, zegt buurman, je moet een beetje geduld hebben. Kom binnen enkele dagen nog maar eens terug. En dat doet Jules. Er staan al piepkleine plantjes. Je moet tegen ze praten, zegt buurman. Daar groeien ze van. Ik hoop dat jullie heel groot worden en prachtige bloemen krijgen, zegt Jules. En dat gebeurt ook. Na enkele weken staan er prachtige gele bloemen in de tuin. Maar dat de planten zo groot zouden worden, dat had Jules niet gedacht. Ze zijn zo hoog als jij, zegt Jules tegen buurman. Buurman snijdt de bloemen af en doet er een touwtje rond. Trots draagt Jules al de zonnebloemen naar binnen. En hij geeft iedereen de zonnebloem die hij beloofd had. Een zonnebloem voor mama op haar mooie zonnehoed. Een zonnebloem voor zus in haar haren. En eentje voor papa op zijn kostuum.
Eentje voor langs de bokaal van vis. En heel veel mooie zonnebloemen voor opa om bij het graf van oma te zetten. Zo, ik hoop dat jullie het een heel leuk verhaaltje vonden. Ik ga proberen nog eentje te filmen en dan ga ik het binnenkort opnieuw doorsturen. Zorg goed voor jezelf en tot snel, lieve vriendjes. Dag!